mooi fout, mijn auto. Ik zeg, die krijg ik bezig, maar we hebben stoel met dwaande. Ah, goeie. Hoi, ik ben hier aan het wingfoilen. Windfoilen? Ja, dit is een wat nieuwere sport. En ik ben net mijn eigen schooltje begonnen, dus vandaar dat ik hier bezig was. Ik had even wat tijd ertussendoor. Dus doe jou zelf ik les, begreep ik. Ja, zeker weten. Het ziet er nogal ingewikkeld uit en spectaculair. Is het ook moeilijk? Nou, valt best mee. Het valt best wel goed te leren. Als je wil kun je zelf ook wel een proberen. Ja, ik weet niet of dat wel een goed idee is, maar... Nou, het lijkt me wel een goed plan. Oh, los of net? Ja, het ziet er goed uit. Maar je moet eerst nog maar een beetje les hebben, anders dan komt het ook niet goed. Oh. Druk hem in, druk hem. Kijk waar je heen wil. Oh Jesse, we veilig hoe lang? Hoe voest het game? Voor de eerste keer? Nou ja, ik vond het leuk om jou zo mee te nemen het water op. Maar ik hoop dat jij het ook leuk vond. Het is altijd een hele ervaring zo in de golven en in de wind. Dus wat vond je ervan? Ja, nee, ik vond het machtig mooi. Hoe die leidt zeker net, hoe is een voortreffelijke leraar. Even mooi fout, of net? Nou ja, we waren zeker een mooi fort.